Goeie. Het is de 33e minuut in de voetbalwedstrijd verleden week tussen Heerenveen en PSV. Drie PSV-spelers dwarrelen door het strafschopgebied van Heerenveen. En daar staan verder nog 8 spelers van Heerenveen. Steen, ja. Stokstief. 0-8. De vernedering weer volslaan. En waar had nou denkt dat dit een rare uitzitter wie, die had het mis. Het is een proces wat al langer dan 10 jaar bij de Eredivisieclub aan de gang is. De vereniging is dwaande die delge in de trap hundal uit te zakjen. Over een paar jaar, of misschien wel jeder, is het aanroen en dan kan ze wat met jobben in de tweede klasse omheukeren of zo. Ja, steeds gaan we om een BMW, zei oud-voorzitter Riemer van der Velde Perilien. En ook gaan we om een Opel. Daarmee schutte hij het verval van Heerenveen aan. Dat kwam door eigen schuld in een vicieuze cirkel te landen. Je had een te dure huishouding en dan had je je beste spelers altijd verkeepje en er geen geld weer om nijen te kepen. Want voetbal is op dit niveau gewoon een bedrijf. Ja, het is wat een klote bedrijf. Want je hebt geen enkele invloed op het product. Net op het functioneren van trainers, vier spelers, op blessures, rode kaarten, skierzuchters en de VAR, media en publiek. En geen zo maar terug. En als er zelfs als bestuurder ik nog amateur binnen, dan ring je blind in een rondje. Alles wat in de 90 jaren opbouwd weer van een zo'n subtopper is verdwenen. De scouting is verdwenen. Directeur Ferry de Haan keep het wat oude rommel van Feyenoord. De jeugdopleiding om van die Opels toch nog weer naar BMW's te meiden is vertutten. De Friespratende werknemers en vrijwilligers ben uit de organisatie sodemieteren, zodat er geen baan meer is met de mensen die in het stadion zitten moeten. En er gaan nog nooit zoveel dienstende mensen in het Sjeestwest bij Heerenveen, waarvan we echt net weten wat die al hier doen. En daarom wie dit voetbalseizoen ik zo tekenend. Heerenveen spelen hultijd maar achteruit. En dolde daarmee het eigen graaf. Beneem nog geen mens meer, maak je nou eerst als goede bedrijfsleider een plan. Wat willen we? Ik voetbaltechnisch. En meneer net neffens de leur die je neder gaat. Val een keer om.